Ja, kijk, weet je, uiteindelijk maakt het dus niet zo heel veel voor zijn kop nu in beeld staat. Of dat we een boete krijgen. Het gaat echt om die acties. En wij zijn maar gewoon, we zijn plat. We zijn niet twee jongens. We zijn plat en het gaat echt om die acties die we voeren. En niet om ons gezichten. We zijn geen influencers. We leven het liefst een beetje op de achtergrond. Die acties moeten zichzelf spreken. Een paar weken geleden zijn ze begonnen. Een website en een actieplan. Ze willen dat alle plaatsnaamborden tweetalig zien. In het Nederlands en in het dialect. Dus helpen ze de gemeente Leuden al een handje, zeg maar. Nou ja, we doen het niet al te gek, hè. Dus we doen geen maskers op of zo. We blijven wel gewoon onszelf, maar we doen het bijvoorbeeld wel aan de avond. Ja. We doen wel een beetje de momenten uitkiezen dat niet te veel die ons zien. Het leek een klein gebaar, maar er zit meer achter, volgens de jongens van Plat.